Goedenavond en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. Uw gast is wethouder Jelle Boerema van de gemeente Noord-Eerst-Friesland. Je kent er als gemeente nog zat in wezen. Het helpt neert uit. Noord-Eerst-Friesland zijt niet in gaswinning bij Ternaat, maar is feitelijk machteloos. Verhoor het parlementaire enquête hoe gaswinning daar nou ook wat on? Nou, het is een vraag die we voorlezen zullen aan Jelle Boerema, wethouder in de Noord-Eerst-Friesland, de nieuwe gemeente. Welkom in het Politbureau. Ja, dank u wel. Joen, eerder was aan bijeenkomst hoe de gaswinning in internaat. Het liep het mij boeten gewoon frustrerend dat je als wethouder niks te zeggen hebben over je eigen groen en de gevolgen voor je eigen bevolking. Nee, we hebben echt te maken met een Rijkscoördinatieregeling. Hè. Het Rijk legt het op, gaswinning bij Ternaat. Nou, ik zeg, het Rijk legt het op, het is nog niet besloten. Het is nog onzeker of het doorgaat, maar de plannen zijn er wel. Ja. En als gemeente gaan we er niet over. Je kan heel leeg springen, er gebeurt niks. Je kent zien wezen, want je bent zien. Provincie ik nog. Provincie ik zien. En je weet er niks van. Nee, dat is inderdaad heel erg frustrerend. En de politieke partijen die hebben er ook moeite mee, dienen moties in. Maar het Rijk heeft er voorlopig geen boodschap aan en zegt... ja, we hebben toch de intentie om te gaan boren bij Ternaat. Ja, je bent zelf... Ik zin, maar het heeft vooral te maken met het feit dat er zo dicht bij het water naar gas zocht wordt. Hè? Ja, dat is natuurlijk ook een extra reden om tegen te zijn. Hè. Als je kijkt naar het werelderfgoed Waddenzee, het enige natuurgebied in Nederland wat een werelderfgoedstatus heeft, ja, daar moet je denk ik heel erg voorzichtig mee zijn. Zeker omdat de effecten onbekend zijn. Ja, Maar het Rijk doet het dus net. Nee, het Rijk doet het niet. Nee, en daar worstelen we ook mee. En we hebben het ook duidelijk aangegeven, ook richting Den Haag, hè, dat we tegen zijn. Maar ja, wellicht zit de kans er toch in dat het Rijk zegt... we gaan boren. Hè? Ja. Zeker gezien dat het feit ook het Rijk zegt van ja, de discussie over nut en noodzaak willen we niet voeren met jullie. Nee. We zien het nut en de noodzaak. Ga je dan van plan B en dat is dan hel je er zo vol mogelijk uit voor de omjouwing, dus in dit geval voor Ternaat? Nou ja, dan inderdaad plan B, dat is dan het omgevingsproces. Hè? Want je noemt het woord van frustratie. Ja, je kan alleen frustreerd achterblijven en niks doen. Ja, daar doe je denk ik ook de gemeenschap geen dienst mee. Dan moet je denken, gaan ze toch gas winnen, dan proberen we een plus uit het gebied te halen. Maar ja, omgevingsproces, dat klinkt een beetje als de meeste mooi praten internaat. En ik hoor het warpen met het onbelangrijk. Gaswinning gaat terug, dus dan is het een soort van wisselgeld wat ze krijgen. Nee, is dat net zo? Nee, dat ziet u verkeerd. Waarom? Want het is niet zo dat wij ons door het omgevingsproces laten afkopen. Zo is het niet. Als we de keuze hebben, dan zijn we tegen die gaswinning. Maar als het Rijk zegt, er komt een gaswinning, dan gaan we mee in het omgevingsproces. Want dan laten we in ieder geval het gebied met een plus achter. Ja. Want de inwoners hebben niks aan de gemeentebestuur die gefrustreerd achterover blijft hangen en zegt we willen niks. Ja, dat snap ik. Dan hebben we in ieder geval niets. Je wilde wat uitslepen. Ja. Wat kan je er uitslepen? Nou, wij denken heel erg aan investeringen en maatschappelijke voorzieningen. Onderwijs, dorpshuizen. Ja, beslist. Want de Dam is bijvoorbeeld als sponsor van heel veel voetbalclubs en orenverenigings. Dat soort zaken, daar mag je dus echt aan denken? Ja, wellicht toeristische infrastructuur, bebording. Ja, dat moet je heel breed zien. En daarover gaan we vanavond in gesprek met het dorp Ternaat. Ja, de actiegroep had ik wel zo van misschien moeten we dan energie-neutraal worden als dorp Ternaat. Dat zou voor jou ook een optie wezen kunnen? Dat zou natuurlijk ook een optie zijn. Hè? Maar daarvoor hebben we het gesprek vanavond ook. Hè? Het moet niet zo zijn dat de gemeente het oplegt of de naam het oplegt, maar juist input vanuit het dorp. Die moet ons voeden met goede ideeën. De bedoeling is van het kabinet om 2030 om helemaal van het gas uit te wijzen. Tegelijk zie je dat die lietsere velden heel die belangrijker worden. Zoals Ternaat. Hellen we dat trouwens, 2030? Nou, dat is denk ik heel erg ambitieus. We hebben vorig jaar juli gezegd als gemeente van in principe nieuwe woningen, geen gasaansluiting. Maar goed, als we dat gaan doen, dan moeten er iedere dag 2000 woningen van het gas afgesloten worden om die ambitie van 2030 te halen. En eerlijk is eerlijk, dat gaan we niet halen. Dat is een heel soort. Slochteren wordt natuurlijk opgebouwd, Greensloon. Daardoor komen die Lietse gasvelden natuurlijk nou in beeld, waaronder ik Ternaat. Kan je als gemeente dan nog een keer zeggen van nou ja, het Rijk kan terug zetten, maar we kunnen bij nog naar de Raad van State of op een andere manier bezieken te houden? Nee, dat is bijna onmogelijk. We doen ons uiterste best om het tegen te houden. Maar je hebt natuurlijk die Rijkscoördinatieregeling. Die neemt eigenlijk de bevoegdheid van de gemeente over. Hè? Die neemt het vergunningentraject over en die beslist. Ja, en dat is ook al heel wel bekend. En daarom liep het verzet van de gemeente, in ieder geval dan, tjin die gaswinning, die eventuele gaswinning. Ik wil een beetje op een toneelstukje. Een beetje voor de bühne. Iedereen weet dat het niks uithelpt. Nou, dat geloof ik niet. Want ik denk dat wij juist laten zien aan het Rijk hoe bezorgd wij zijn over de effecten van die gaswinning. En dan denk ik als gemeentebestuur om niets te doen. En je ziet alleen in Groningen wat daar gebeurt. Dan denk ik dat wij de plicht hebben als gemeentebestuur van Noord-Friesland om duidelijk aan het Rijk kenbaar te maken van dat we grote zorgen hebben. En in die ongewenste effecten maken we heel duidelijk kenbaar. Hoe doe je dat dan? Want je bent van de VVD.
Dat ken ik een voordeel wezen, want de VVD die draait aan een knop in Den Haag. Ja, minister Kamp, hè? Minister Kamp ging door de gaswinning. Nou is het Wiebes. Zie je die steun ik in de Tweede Kamer bijvoorbeeld? Zeker. Kijk, en dat is denk ik ook het voordeel, hè, dat je een landelijke politieke partij bent. Dan heb je inderdaad de contacten in de Tweede Kamer. Maar lobbyen dan, praten joh, wat doe Zeker. je? Maar het helpt niks. Helpt niks, alleen het is wel zo, hè, als je bijvoorbeeld naar Aukje de Vries, hè, onze Friese vertegenwoordiger, Ja. ja, daar hebben we heel veel Kamerlid, contacten ja. mee. Kamerlid, ja, en daar hebben we veel contacten mee. En daar brengen we onze zorg ook over. Ja, je Hè? bent concreet, maar haar importeerwest, je hebt zijn wat jou Wat onze op het zorgen lijkt. zijn. Ja, En ik wat je hem willen, geen Ja. gaswinning. precies. En hoe wordt erop reageert? Ja, dat is natuurlijk ook heel erg lastig, hè, want het Rijk, hè, die gaat daarover. En een individueel Kamerlid kan heel lastig zeggen van, goh, we houden het tegen. Maar die brengt wel onze zorg over. Hè, Ja. en dan proberen Maar ook... via de Raad komt het dus heel eerlijk zijn, ik net. Nou, kijk, we hebben het natuurlijk over het omgevingsproces is 1. Hè, maar we gaan natuurlijk ook het ontzorgingsspoor, dat is 2. Hè, dat je kijkt naar omgekeerde bewijslast, een goede schaderegeling, nulmeting, goede informatie, onafhankelijke advisering. Dat komt er extra bij. Gasbevingen, staat we zien Greensland, maar net alleen in Greensland hand hebben, die beheer ik net in de sluiten, liep het mij. Nee, zeker niet. En daarom is natuurlijk niet alleen die maatschappelijke investeringsagenda, maar ook het ontzorgingsspoor belangrijk. Ja, het is een lastig woord wat ik zeg, ontzorging. Ja. Want die inwoners die kun je bijna niet ontzorgen. Maar je hebt het nou een skeervergoeding onder de oren. Nulmetting ik, maar skeervergoeding. Als we het dan over de mensen in Greensland hè. Ja, dat is een gebed zonder end. Die klagen al 20 jaar, de huizen verzakje. Dan komt er een parlementaire enquête. Maar die skeer, uitbetel je, dat kennen we hier door je. Ben je daar benauwd voor? Nou, ik denk dat we moeten leren juist van wat er in Groningen gebeurd is. En ik denk door die schaderegeling, die moet op een andere manier ingestoken worden. Hoe dan? Dat er veel eerder gekeken wordt, schademeldingen, veel eerder gewoon een schade-expert naar die woningen. Dat heeft natuurlijk veel te lang geduurd. En onmiddellijk die schade opnemen, onafhankelijk expert en veel eerder die schaderegelingsprocedure afhandelen. Maar ik denk dat de NAM en de oerhiet, want de oerhiet zit in de NAM, dat die dat nou reed daar binnen? Bijvoorbeeld in internaat? Ik zie het in Groningen al dat het beter gaat met de schaderegeling. Maar daar leren we van. En ik denk dat die parlementaire enquête is daar natuurlijk ook nog wel een reden van. Om te kijken van, kunnen we lessen leren uit het verleden? Het feit dat de parlementaire enquête komt, het feit dat uiteindelijk in Greensland de gaskraan tegenkeert, betekent inderdaad dat die lietsere velden volle belangrijker worden. Dat betekent dat daarna dan wel eens heel lang iepenbleeuw en als er voldoende gas uitkomt. Ja, maar ik leg niet direct de link tussen de parlementaire enquête en de gaswinning internaat. Die is er net. Dat staat er los van. Waar gaat de parlementaire enquête over? Die gaat over een stukje genoegdoening, Ja? lessen. Wat is er misgong, wat kunnen we verleren? Wat kunnen we ervan leren? En soms is er een stukje afrekening in. Maar goed, dat is een proces van de komende jaren. En dat duurt wel 4, 5 jaar voordat dat we daar... Uiteindelijk zijn we van gas allemaal nationaal. Tenminste, dat wil het Riek. Je hebt als college, college in de gemeente Noord-Eerst-Friesland. Je komt van Kalmeland. Ik al besloten dat je mogelijk de dwarsmoenen weer een toekomst wil in Noord-Eerst-Friesland. Dat klopt. Je sorteert al wat voor op de provincie die het eigenlijk net meer zo rigide site van het materiaal op het wetter. Ja. Nou, dat denk ik ook. Hè? Want je kan niet met de rug naar de toekomst blijven staan. Ik ben er van de VVD en wij waren ook niet de partij van de windmolens. Nee. Maar ook wij zeggen... Verbaast me eigenlijk als VVD. Wat hij eigenlijk clever, gas of de windenergie? Als je kiezen moet tussen die twee kweren. Ja, dan denk ik dat windenergie en zeker het Groningen model... dat Lietsemoen, dorpsmolens, dat daar ook veel meer draagvlak voor valt te vinden. Ja. En natuurlijk is het een lastig onderwerp bij de VVD ook. Hè? Ja. Want bij ons heb je ook leden die zijn zelfs tegen een draaimolen. Ja, die willen hebben zin in het paneel of zo'n soort zaken. Hè? Ja. De Ja. meeste mensen trouwens in Friesland binnen Chin, die dwarsmoen, die zeggen ze nou eigenlijk van Kessel in clusters, juist de BC. Ja, zeker. En dat is natuurlijk ook de lastige discussie als je het over energietransitie hebt. Hè. We willen geen gas, Ja. we willen geen windmolens, we willen geen biovergisters, we willen geen kernenergie. Maar we zullen natuurlijk wel keuzes moeten maken. En dan denk ik dat Zinneparken is ook een lastige soms. Maar dan denk ik als je kijkt naar windenergie, en zeker die Groningen model, dat daar veel makkelijker draagvlak voor te vinden is. Want daar gaat het om. Hè. Met die gaswinning, daar vind je onmogelijk draagvlak voor. En met windenergie veel makkelijker. Zeker als daar het dorp van kan profiteren. Bijvoorbeeld een dorpsmolen, hè, dat is een keer een discussie van Reduzum. Rendement van een skip. Ja. Exact. Ja. Zijt een oud militair, hè? Want je bent net meer 1 dag in de week militair, wat je in Kalmeland nog wel in. Ja, klopt. Ik heb politiek verlof. In Kolmeland werkte ik nog 10 uur per week voor Defensie. Dus dan trok ik mijn groene pak aan, helm op. Fantastisch, hè? Want die kameraadschap bij Defensie, nou, dat vind je nergens zo mooi. Dus daar ben ik ook heel erg aan gehecht. Ja, en nu heb ik in een grotere gemeente,
Wel, politiek verlof, maar een 0-urencontract. Ja. Josiki Overens, ik heb mooi Esther Hanemeyer. Ik mooi. In het college. Nou, Ja. zeker. Ja, we hebben wat dat betreft een heel mooi college. Ja. Nou, laten we eens even zeggen naar hoe het uw cartoonist Gerco van Beek zoen het naar Jelle Boerema en de Wiemoen en het gas. Ja, het zou wel gas als Wiemoen. Het zal toch van Bayern een beetje komen, Matt. Jelle Boerema van Matthias Friesland, VVD'er, wethouder. Tieke dank voor je komst naar het politiebureau. En we hopen dat je beschikbaar blijft voor dit programma. Ah, graag, vond het heel plezierig. Mooi. Ontzag hier het politiebureau. Bedankt voor het zien en graag ont na je weekend.